Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Zorgtalent. Welkom bij een nieuwe uitzending van Aan tafel met Leenert. Uiteraard vanuit restaurant Luxor aan de Stationsweg in Leiden. We gaan het vandaag over hebben, we gaan het over dorpsmarketing hebben. Want er is een heel mooi, dik rapport geschreven door Dorpslab. En de slogan luidt, terug naar Oegstgeest, ook al ben je hier nog nooit geweest. En ik spreek daarover met initiatiefnemer, in ieder geval, en schrijver van dit mooie stuk. Lucien Geelhout, welkom in de uitzending. En met de wethouder Economische Zaken, Benjelien Tunjan, welkom in de uitzending. Mendeling, om bij jou te beginnen, 85 pagina's dik rapport geschreven door Dorpslab, dorpsmarketing, komt ook bij de gemeente vandaan. Jullie hebben die opdracht gegeven, waarom? Dat begint eigenlijk in 2011. Toen hebben we een opdracht gegeven aan een bureau om ons te helpen bij het maken van een toekomstvisie. Dat hebben we toen met het dorp gedaan. En een van de pijlers die eruit kwam is hoe gaan we meer aandacht geven aan economie en het image van dit dorp. Ja. Dorpslab, een vrijwilligersorganisatie, is daaruit voortgevloeid. Van al die mensen die in die tijd die sessies voor die toekomstvisie hebben bezocht. En van de een kwam een ander. Dus toen de toekomstvisie 2011 is vastgesteld en Dorpslab zich heeft gevormd in 2012... Toen kwam eigenlijk dorpsmarketing aan de orde. En dorpsmarketing, dan kan je nog afvragen van wat is het? Nou, er staan een paar sleutelwoorden, zinnetjes staan er in het begin. Er staat gelijk bovenaan, marketing draait om het vertellen van verhalen. En dan vraag ik me af, even als wethouder, want je komt ook in andere steden, andere dorpen. Oegstgeest, vertel daar eens over. Wat is het verhaal van Oegstgeest? Wat vertel jij dan? Zeg maar, heb je even, zeg ik dan. Ja. 85 pagina's vertellen is heel veel. Maar ik zeg altijd, ja, als ik zeg de naam Oegstgeest, dan zeggen ze altijd, hoe spreek je dat eruit? Dan zeg ik, nou, misschien moet je gewoon... Oegst. Ja, misschien moet je komen kijken. Een prachtig dorp aan de Oude Rijn, dicht bij de kust, tussen drie grote steden in Den Haag, Amsterdam, Leiden. En daarom willen mensen daar zo graag wonen. Het is groen, het heeft veel water, je komt er met de boot, heeft goede voorzieningen, hoog onderwijs. Wat wil je nog meer? Lucien, jij hebt het verhaal opgeschreven. Het is ook jouw zinnetje. Marketing draait om het vertellen van verhalen. Ja. Is dit een goed verhaal? Ja, nee, zeker. Hier zitten bijna alle elementen in die we zoeken. Ja. Alleen er is nog veel meer. En als je een goed verhaal neerzet, dan moet je ook daarna keuzes durven maken. Ja. En dat is ook een beetje de opgave waar we nu voor staan met z'n allen. Ja, jij hebt dit geschreven. Dit is vanuit Dorpslab, een vrijwilligersorganisatie. Dit hele werk is ook, er is vrijwillig geschreven, zullen we maar zeggen. Ja. Het is nog geen, harde euro's zijn er nog niet uitgegeven, zullen we maar zeggen. Waar leidt dit uiteindelijk naartoe? Moet er net zoals in Leiden een centrummanager komen in Oegstgeest? Nee, zo stringent zou ik hem niet definiëren. Misschien toch even een stapje terug. Het Dorpslab is een laboratorium. Mm-hmm. En in het laboratorium hebben wij allemaal experimenten in het dorp ontwikkeld vanuit die toekomstvisie waar de wethouder het net over heeft. Eén daarvan is dorpsmarketing, maar bijvoorbeeld ook dorpskracht, Oegst, de agenda, iets als cultuurfonds zijn er ook bij mm-hmm. betrokken geweest. En dorpsmarketing hebben wij eigenlijk de afgelopen jaren in zekere zin vrijwillig uitgevoerd. Maar dat is heel snel begrensd. En we merkten ook dat we met onze begrenzingen eigenlijk gewoon te snel ons beperkten in wat de mogelijkheden waren. En daarom zijn we samen met de gemeente nu eigenlijk naar de opmaat toe om het te professionaliseren. Ja. Dit plan van aanpak, zegt het eigenlijk al, is de opmaat, is de route naar hoe je dat zou kunnen gaan doen. Daar gaan we het nog over hebben, maar dan is mijn vraag wel eventjes kort. Later gaan we het echt nog over hebben. Ja. Is de bedoeling dat er een soort centrummanager komt? Zo ja. Word jij dat dan? Ja, nee. Ik denk wel dat het plan gaat richting een dorpsmarketeer. Mm-hmm. Iemand die ook uit Oegstgeest komt, het dorp goed kent en kan verbinden met stad en streek, bij wijze van spreken. Maar zelf heb ik die ambitie absoluut niet. Nee, dus dit is niet een hele lange sollicitatiebrief? In geen zin. Oké, okay. Nee. Dan is duidelijk te... Ja, dankjewel. Ja. Het kan eenvoudiger dan. Ja, precies. Ja. En dan wil ik eigenlijk ook wel naar met jou toe, naar het verhaal van Oegstgeest. Je hebt er vrij lang, te veel woorden voor nodig gehad. Kon het niet korter?
Ja, maar als je eenmaal op dreef bent en je slaat een bladzijde om in de mooie analen die er zijn over Hoefstreeks, kom je weer volgende pareltjes tegen. Ja. Het begon wel met een soort constatering dat er eigenlijk heel weinig in kaart was van wat we zijn. Iedereen had een eigen verhaal, maar die verhalen samenbrengen was er nog niet. Dat geldt ook in cijfertjes. Dit plan van aanpak noem ik eigenlijk zelf al een beetje een soort Enkhuizer almanak, maar ook een kapitoolreisgids voor Hoefstreeks, maar ook een statistisch zakboek. Het zijn eigenlijk allemaal dingen bij elkaar. En dat was niet de bedoeling op voorhand, maar dat ging gaandeweg omdat we merkten dat het niet compleet aanwezig was. Ja, als ik aan marketing denk, denk ik je laat zien waar je jezelf in onderscheidt en wat je uniek maakt. Noem eens een paar van dat soort unieke punten van Hoefstreeks. Voor mij voorop is dat bijvoorbeeld Corpus, omdat het een landmark is. Dat is een heel herkenbaar element langs de snelweg, wat iedereen in Nederland en ook internationaal inmiddels begint te kennen. Nadeel is tegelijkertijd dat niemand weet dat het in Hoefstreeks ligt. Ja. Überhaupt dat het in deze regio ligt. Ja. Dus daar valt nog te winnen. Tegelijkertijd hebben wij hele mooie iconen zoals Jan Wolkers. Terug naar Hoefstreeks gevoel zit hier ook heel duidelijk in. Dan kom je op de landgoederenzone uit, waarin we kasteel Oud Poelgeest hebben, waarin we kasteel Endegeest hebben. Daar kan je weer een sprongetje maken naar wat wij graag het Mindcluster noemen. En dan kom je vanzelf weer op Bioscience Park uit. Maar dat zijn dus alweer gelijk te veel keuzes die te maken zijn. Wendelin, als wethouder hoor je dit graag, denk ik. Hè? Want jij moet het ook altijd doen, je dorp vertegenwoordigen en het mooiste verhaal daar eigenlijk over vertellen. Of het verhaal zo mooi mogelijk inpakken, misschien wel als politicus. Maar ik vind het niet inpakken. Nee, ik vind het helemaal niet inpakken. Als je trots bent op waar je woont, dan gaat dat vanzelf. En ik heb er eigenlijk bijna niks aan toe te voegen. Ik benaderde het van de ligging uit. En de chant dan nu van de binnenkant van de mooie frut, zal ik het maar noemen. Maar het is wel wat het is. Ik merkte dat bijvoorbeeld ook aan het aantrekken van de woningmarkt. Wij waren de eerste in Nederland waar de woningmarkt aantrok 2,5 jaar geleden. Mm-hmm. En dat heeft ook breed in de Telegraaf gestaan, breed in het Elsvier. Woninggemeente nummer 1. Dat is anders dan woongemeente. Woning is dat de woningmarkt zo snel aantrok. Maar ook staan we altijd in de top 10 van Zuid-Holland en Nederland. Ja. Dus dat is niet zomaar. Nee, maar dan nog steeds. He, dan denk ik van ja, je wil je verhaal vertellen, trots zijn op de gemeente waar je woont. Maar dat zijn de meeste mensen. He, Leidenaren zijn trots op hun gemeente. Nou, laten we over Amsterdammers maar helemaal niet beginnen. En de meeste mensen die zullen zeggen, de gemeente waarin ze wonen, ja, dit is een fijne gemeente. Want anders woon je er namelijk niet. Dus om je echt te onderscheiden, heb je dus die pareltjes nodig. Maar heeft Hoefstreeks genoeg echte parels om zich echt te onderscheiden? Ik denk het wel. Mensen zullen hier niet komen wonen omdat het een schrijversdorp is. Mm-hmm. Maar mensen zullen hier wel komen wonen omdat het een prachtige verbinding heeft tussen stad en land. Met groen en veel water. Als ik nu zie bijvoorbeeld Hoefstreeks aan de Rijn. Dat is, daar is het water de wijk ingehaald. Mensen kopen specifiek daar. En ik heb veel contact met nieuwe bewoners. Ze hebben mij verteld ook van, wij hebben bewust hier gekocht. En niet alles vanwege dat wij een bootje aan huis kunnen leggen. Ja. He, daar komt het op neer. En ik hoor ook heel veel, we hebben hier bewust gekozen omdat er een internationale school zit. Ja. En wij uit het buitenland zijn teruggekomen. Ze konden ook gaan wonen in Hilversum. Er zit ook een internationale school. Nee, ze hebben heel bewust dan voor dit dorp gekozen. Vanwege de ligging, vanwege dicht bij de kust en dicht bij het vliegveld. Ja. En toch een beetje in een weids gevoel wonen. Het klinkt gek weids, maar het is wel zo. Nou, Lucien, maar dan nog aan jou ook de vraag. Moet je per se uniek zijn? Nee, je hoeft niet uniek te zijn als je maar naar boven haalt wat jou sterk maakt. Ja. Wat net gezegd is heel duidelijk. Wij zijn een van die betere woongemeenten. Maar als je het vergeet te communiceren, komen mensen er niet achter. Ja. Er is nog een missie te gaan over te duiden waar Hoefstreeks dan ligt. Het is goed dat je in de lijstje staat. Dat doen we keer op keer, al jarenlang, op alle fronten. Maar zelfs in een lijstje over de beste CITO-scores komt Hoefstreeks ook weer bovenaan te staan. Mm-hmm. Dus daar hebben we geen gebrek aan. Alleen het gaat ook om dat je het gewoon kan duiden. Dat je het kan plaatsen, dat mensen er iets aan hebben. Terecht zei je net al, de mensen die er nu wonen, die zijn al trots. Maar we zijn natuurlijk ook bezig om zo'n plan voor elkaar te krijgen dat er nieuwe inwoners bijkomen. Dat ze dus eigenlijk niet een afweging hoeven te maken. Ja, want dat is natuurlijk de volgende vraag. Hè? Je gaat jezelf positioneren, je vertelt waar zijn we goed in. Nou, Hoefstreeks, je noemde het net al, Corpus, Wolkers, ruimte, rust misschien wel, goede scholen. Een goed, fijne woongemeente, dat is allemaal benoemd. En dan, wat wil je daarmee bereiken? Want dan heb je hier een plan liggen. Mm-hmm. Hè, de marketing moet er zijn. Wil je toeristen halen? Wil je dat er meer mensen komen wonen? Nou, Wendelin waarschijnlijk wel, hè, met een nieuw Rijngeest. Nou, niet alleen fijn zijn. Dat. We willen bedrijven ook hier naartoe trekken. Ja. Voor het Bioscience Park bijvoorbeeld. Ja, want jullie hebben nog een stuk Bioscience Park met totaal 2 panden erop staan en de rest staat leeg. Drie. dat komt nog wat sneu over. Nou, dat zo wil ik het noemen. Het zijn wel bijzondere panden. Corpus is daar één van. Ik zeg niks over de panden. Nee, maar dat de rest zo leeg staat. Dat ziet er wat sneu uit. Nou, het kan gevulder zijn. Ja. Ja. Maar dat is één voorbeeld.
bijvoorbeeld. En dat doen wij natuurlijk niet alleen, maar positioneren vanuit de kern, en dat is dan Oostgeest, is daar wel een heel essentieel onderdeel van. Ja. Dus ja, bedrijventrek is één, maar ook de retail bijvoorbeeld wil je een boost geven. En dat kan je niet zonder dat je weet waar je van bent en wie je bent. De retailvisie helpt daar heel erg goed bij, maar dit helpt er ook goed bij, want je gaat proberen meer te verbinden. Nu is het meer vanuit toevalligheden. Ja, maar was het dan, toevalligheden, vraag me gelijk af, van was de vraag om je beter te positioneren, kwam dat vanuit het dorp zelf? Mensen zeiden, wij zijn, onze positie, onze identiteit is niet helder genoeg, Lucien? Ja, het begon nog eenvoudiger dan dat. Hè. Toen wij begonnen vanuit het laboratorium, zeg maar, met Oegst, Oegst.nl, de agenda voor Groot Oegstgeest. Toen hadden we in dat dorp al bijvoorbeeld op éénzelfde zondag 5 evenementen. En dan de 5 zondagen eromheen niets. Ja. Dus het begon al met simpelweg gewoon elkaar verbinden in dat dorp. Elkaar gewoon goed aanvoelen, goed kunnen afstemmen, kunnen spreiden in tijd en ruimte. Nou, gaandeweg zo'n proces kom je tegen dat het DNA van Oegstgeest ook niet zo heel duidelijk en eenduidig is. Dan ga je daarnaar zoeken, Oud-Bollendorp. De route naar de kust. Waarom gaan mensen hier wonen? Nou, dat is heel divers. En dan kom je dus vanzelf eigenlijk in dit vaarwater terecht waar we nu maar zitten. Het is geen identiteitscrisis. Jullie weten wel wie jullie zijn. Integendeel. Het is meer kiezen, denk ik. Het is een luxe waaruit we moeten kiezen. Mag ik dit misschien als Facebook vergelijken? Jullie weten, Facebook is als persoon zet je identiteit daar voor de wereld neer. Je hoeft niks te maken te hebben met wie je daadwerkelijk bent, maar dat doe je wel. Is dit eigenlijk ook zo? Willen jullie laten zien als een soort Facebookpagina, dit zijn wij. Dit is Oegstgeest, dit maakt ons leuk. Ja, daar begint het natuurlijk mee, maar dat doe je niet zonder een missie en een visie. Ja. Dat laten zien is inherent aan je plan. Hè. Dat is uiteindelijk gaat Dorps Marketing dat doen. Dat komt op websites, dat komt waarschijnlijk op oegstgeest.nl ook tevoorschijn. Maar het gaat om de visie die erachter zit. En die visie willen we nu juist met elkaar gaan samenstellen. Daar willen we juist gewoon gaan verkennen wat iedereen nodig heeft. Een winkelier terecht heeft een andere behoefte dan een bedrijf. Marketing heeft gewoon de klassieke bezoekersbedrijven en bewoners als doelgroep. Ja. Nou, hoe gaan wij daarmee om? Maar de winkeliers wilden dit wel graag. Zeker. Toch, Wendelin? Ja, absoluut. Ja. En niet alleen de winkeliers. Je merkt ook de scholen, en die doen hier ook aan mee, die vinden dit ook heel belangrijk. Zeker een school als bijvoorbeeld het Rijnlands Lyceum, een internationale school, die draagt het een warm hart toe. Maar ook de sportverenigingen. Het wordt echt breed gedragen. Het is ook vanuit een veel breder achtergrond geantameerd. Als je begint bij de toekomstvisie en wat het al heeft losgemaakt aan energie. En dan zie je ook in de reactie, maar dat kan Lucien beter vertellen, dat dit zeer wordt gewaardeerd. En dat men naar de toekomst toe ook ziet dat men verder moet. En als je verder moet, dan moet je weten waar sta ik nu, wie ben ik en waar gaan we naartoe. Ja, maar dit komt van Dorpslab. Lucien heeft hier een grote hand in gehad. Lucien is ook maar één iemand. Heb je dit ook wel zitten lezen dat je af en toe dacht van wat een onzin zeg wat hier staat. Wat een raar verhaal. Een schrijversdorp. Je zei net al, er komt echt niemand hier wonen omdat we een schrijversdorp zijn. Nou, raar ga ik het niet zeker niet betitelen. Sterker nog, in het vorige college hebben wij gemeente schrijvers in het licht gezet. En dat is gebeurd in de vorm van tegels. Alle schrijvers die het dorp heeft of heeft gehad, omdat ze er niet meer leven. Daar is een tegel aan gewijd. En als je op het Lange Voort loopt, winkels aan het Lange Voort, zie je om de zoveel meter een tegel met de naam van die schrijver. Oké, okay. Maar nogmaals de vraag. Heb je af en toe gedacht van een raar verhaal? Nee. Bij sommige gedeeltes? Nee. Want je moet het wel overnemen als politiek. Want dat is eigenlijk de vraag. Ik vind het veel belangrijker. Het college heeft uitgesproken dat wij zeer positief staan tegenover dit verhaal. Dat, zo kijken wij er nu tegenaan. De bedoeling is straks met symposium 27 oktober dat we daar algemeen het met iedereen gaan delen. Yeah. Dan zijn we heel benieuwd hoe de rest van Oegstgeest ernaar kijkt. En dat willen we uiteindelijk gebruiken om tot een slotakkoord te komen. Je zou ook kunnen zeggen, en niet om jouw werk in de vuilnisbak te gooien, maar je zou ook kunnen zeggen, ja, hebben we weer zo'n plannetje? Heel veel werk. Ik zei even zoals misschien iemand die er wat anders in staat. Hebben we weer iemand in de gemeente die heeft met het dorpslab en die schrijven dan zo'n stuk en daar moeten we allemaal maar wat van vinden. Hey, maar geen zin in. Waarom moet dit allemaal? Laat ik in ieder geval twee dingen op zeggen. Het eerste is dat je gaf net aan van dat ik dat zelf heb geschreven. Dat heb ik gelukkig met een aantal mensen gedaan. Mm-hmm. Dus ik ben hier niet de enige auteur van. Ook credits aan die mensen. Het tweede is dat wij dus bewust dit hebben uitgezet om reacties op te halen. Nou, de reactie die jij nu verwoordt, die heb ik nog niet gehoord. Nee? Dus nee, daar ben ik blij om. Je hebt nog niet de zeurende man, de boze burger gehoord? Nee, ik heb alleen maar enthousiasme gehoord. Maar er zit met name ook in het deel dat wij allemaal dingen in kaart hebben gebracht die nog niet in kaart waren. Dat is al winst. He, dus we hebben inderdaad gewoon nu dat boekwerk liggen als uitgangspunt. Maar hiernaast staat het nog helemaal open. Wendelin, wat zeg jij tegen de boze burger, om hem even zo te noemen? De boze burger die zegt, ik ben dan nu de boze burger. Okay. En ik zeg, wat is dit voor een onzin? Wat zeg je dan tegen de boze burger? Kun jij mij laten zien wat dan onzin is? Ja, nou dit hele boekwerk. We zijn gewoon een dorpje, we hebben hier winkels, mensen komen hier naartoe. Waarom is dit nodig?
Nou, dan moeten we onszelf dan weer opnieuw positioneren. Dan zal ik zeggen van nou, heel veel van wat erin staat, als ik jou daarna gevraagd, kan je mij daar niet een antwoord op geven. Er zaten voor mij ook echt wel verrassingen in. Ja, kan je daar een voorbeeld van? Ja, hoe groot onze gemeente bijvoorbeeld is. Voor mijn gevoel veel groter, maar weet jij hoe groot onze gemeente is in oppervlakte? In oppervlakte niet, nee. Doe eens een gooi. Jeetje, maar dat vind ik echt heel erg moeilijk. Dat bedoel ik. Ja, ja. Ruim 7 vierkante kilometer. Ja. Wij zijn op 2 na kleinste gemeente van Nederland. Maar zo oogt het niet en dat vind ik heel bijzonder. Ja. Het oogt ruim, groen, wijd en met blauw met water. Okay. Het is een klein dingetje, maar... En wat hier misschien ook wel bij hoort, is dat je natuurlijk dit ook doet om binnen de regio waar je het onderdeel van bent, dat je daar ook heel duidelijk je positie in pakt. Ja. En dat wij dus gewoon inderdaad gewoon erkennen dat wij een van de betere woongemeenten zijn. Maar dat we daarmee ook complementair zijn aan de regio waar je in zit. Ja, laten we nu eens verder spreken over de toekomst. Ja. Dit stuk, gaat Oegstgeest, je noemt de regio al, gaat Oegstgeest zich alleen positioneren? Of gaan jullie dat samen met de regio doen? Laten zien hoe sterk deze regio is. Er gaat één stap aan vooraf. Dat is inderdaad het symposium op 27 oktober. Yeah. Daar gaan we met elkaar eigenlijk bepalen welke kant we op gaan. City marketing, waar dit mee te maken heeft, is een definitie die eigenlijk gaat over de promotie van je gebied naar buiten toe. Dorpsmarketing is eigenlijk eentje waarin je vooral inwaarts met elkaar probeert je te verenigen. Wij zoeken de mix op. Maar de variabelen in die mix gaan we op dat symposium eigenlijk met elkaar gewoon bepalen. En daar wordt dan duidelijk in hoeveel naar buiten toe, hoeveel inwaarts gericht we gaan opereren. Ja, want er zijn 4 scenario's staan hierin voor de dorpsmarketing. Ja. Heel kort, wat zijn die 4 scenario's waaruit gekozen moet gaan worden? Laten we beginnen met het makkelijkste aan het eind. Dat is degene waarin we niets doen. Niets doen is ook een optie. Dan is er eentje waarin je het helemaal in het dorp zelf houdt. Ja. Waarin je het dus gewoon echt gewoon dichtbij houdt. Diezelfde variant kan je ook nog hebben waarin de gemeente dat als uitvoering heeft. Terwijl wij eigenlijk zeggen dat moet je met z'n allen doen. En er is er eentje waarin je het wel in het dorp doet, maar dat je het gewoon regionaal verbindt en ook professioneel laat ondersteunen met goede allianties om je heen. Ja. Nou, wij als Dorpslab hebben daar wel een uitgesproken mening in. Dat is de laatste? Ja, dat heet dan nummertje 2 in dit plan, maar dat is inderdaad degene die het als derde laatst omschreef. Waarbij wij eigenlijk zeggen, er zou een organisatie, een lichte organisatie in Oegstgeest moeten ontstaan, een stichting Oegstgeest Marketing. Die heeft 1 dorpsmarketeer in dienst, ook in het dorp actief, die alle verbindingen legt. Maar die wel zo alert is dat je ook kan inspelen op een retailvisie zo regionaal. Maar bijvoorbeeld ook een Nacht van de Kunst en Kennis die hier nu aanstaande is in Leiden. Waarom zou zoiets niet ook voor een deel in Oegstgeest kunnen plaatsvinden? Ja. Dat je het van elkaar weet, dat je de kansen in ieder geval aanvoelt en erop anticipeert. Benelien, wat is het voorkeur van het college? Ik wil nog geen voorkeur uitspreken en dat zal ik ook zeggen waarom. Ik wil eerst afwachten wat het symposium biedt. En Lucien heeft opgehaald bij de stakeholders hoe die ernaar kijken. We hebben het er met elkaar nog niet over gehad. Ik weet alleen dat het heel positief is. Nou, daar word ik al heel blij van. Ja. Maar ik vind het ook niet goed dat ik nu aangegeven wat het college vindt. Omdat het college ook heeft gezegd toen ze hier kennis van namen ook naar buiten heeft gecommuniceerd. Dat er heel veel waarde hecht aan wat er straks met stemkastjes voor wordt gestemd. 27 oktober. 27 oktober, symposium in Corpus uiteraard. Uiteraard. Ja, dat kon geen andere plek zijn. Nee, iedereen wel. Ik onderbreek je even, want er zijn nog wel meer locaties in Oegstgeest die ook mooi zijn. Ja, maar je zei net Corpus, dat is wel de noemde maar als eerste. Maar ja, hebben we nog meer parels? Precies. Ja. Ja. Iedereen welkom. Jazeker. We zeggen alle belanghebbenden en belangstellenden zijn welkom. Mm-hmm. Juist verbreed ook. We beginnen wel met de echte stakeholders, dus de partijen die ook daar echt relevantie in voelen. Dan heb je inderdaad over winkeliersverenigingen, ondernemersverenigingen, de sport en de cultuur. Maar tegelijkertijd, omdat wij ook een heel mondig dorp zijn waarin de burger ook graag opstaat en wij vanuit Dorpslab daar veel ervaring mee hebben, zijn ook die allemaal welkom. Ja. Ja. En je zegt, Annelien, ik wil wachten wat daar gaat gebeuren voordat ik mijn voorkeur uitspreek. Hoe ga je, er zijn zoveel mensen, zoveel meningen, 4 scenario's. Hoe gaan jullie daar een beetje sturing aan geven? Nou, juist geen sturing. En ik zeg niet mijn voorkeur of het voorkeur van het college. We hechten heel veel waarde aan wat er die dag uitkomt in combinatie met hetgeen de stakeholders hebben teruggegeven. En dat moet duidelijkheid bieden. En ik denk dat dat ook heel goed mogelijk is welke richting wij ook moeten. Wij vertegenwoordigen niet een meerderheidsstem, helemaal niet. Wij hechten nogmaals heel veel waarde aan wat er is opgehaald, zowel bij de stakeholders als op die dag. En dat zal leiden tot uiteindelijk een definitief voorstel, wat samen met Lucien wordt afgemaakt. Mm-hmm. En dat uiteindelijk wordt voorgelegd aan de gemeenteraad om daar uiteindelijk een klap op te geven. Ja. En dat is de bedoeling eind dit jaar, begin volgend jaar. En dan gaan we echt aan de slag. Ja, en dan, wat mij betreft. En, wat is dan, en dan gaan we kijken, dan hebben we een dorpsmarketing, er is een keuze gemaakt. Hoe moet het dorp er dan over 5 jaar uitzien? Over 5 jaar? Ja, over 10 jaar. Wat moet er veranderen? Wat moet er anders zijn? Nee, er moet gewoon meer herkenning en erkenning zijn van binnenuit naar buiten toe. Daar begint het al mee. Dat we, het is een heel mooi DNA ook. Hè. Zo'n dorp heeft een heel mooi DNA, heel specifiek. Als mensen daar meer bewust van zijn, dan maak je uiteindelijk ook ambassadeurs van je eigen bewoners. En dan zet je het vliegwiel aan. Dan trekken die weer uiteindelijk
ja, nieuwe mensen aan, nieuwe bedrijven aan. Nou ja, wat dus anders zou moeten zijn, is dat over 10 jaar het Bioscience Park Oostgeest komt. Ja. Binnenkort heet dat Bioscience Park West, vol is. Dat de huizen allemaal af zijn, gebouwd. Ja. Ja. En dat er dus grosso modo 3500 inwoners erbij zijn gekomen. Ja. Maar dat is nog, dan ben je nog steeds niet klaar, hè? Dat is een beweging. Maar dan ben je wel. Ja, maar dat is wel een belangrijke stap, want zeker. Dat is waar het ook voor doen. Ja. Maar voordat het zover is, de 27e oktober eerst in Corpus. Het symposium over dorpsmarketing. Kan iedereen meepraten, stakeholders, belangstellenden. Ja. En daarna moeten ze zetten aan de politiek, hè? Om te kijken welke... Nou, dus iets doet als een tussenstap. Ja. Zij geven er op een gegeven moment de klap op, maar dan gaat het echte werk beginnen. En zoals Lucien zei... Het dorpsmarketing hangt niet van één persoon af. We doen het met z'n allen. Maar het belangrijkste is dat er duidelijkheid is, een kader en een actieplan. Duidelijk. Ja. Wendelien Tonjan, bedankt dat je hier was, wethouder. En Lucien Geelhoed, ook bedankt dat je hier was. En ik zie jullie in ieder geval de 27e. Dankjewel. En tot zover deze uitzending van Aan tafel met Leendert. Dinsdag is er een nieuwe uitzending van Aan tafel met Leendert. Dan spreken we over cultuur. Dan hebben we het weer over Oostgeest. Dan gaan we het hebben over het Gypercafé. Die samen gaat werken met de winkeliers op de Lange Voort. En we gaan het hebben over 3 oktober. Dus tot dinsdag. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Zorgtalent.